Hoi Poekies, weet je hoe vaak het gebeurt dat klanten mij bellen en zeggen... Hey, ik dacht dus hoe moeilijk kan het nou zijn om de koeling van mijn PS5 schoon te maken. En dat heb ik gedaan en nou doet hij het niet meer. Dat gebeurt mij iets te vaak dus. En ik baal er iedere keer weer van, want in de meeste gevallen maken de mensen zo'n brokken dat het niet meer te maken is. Als je geen ervaring hebt met dit soort reparaties, dan kan je zonder het te weten iets permanent kapot maken. Er zitten gevoelige onderdelen in de PS5, maar het ergste is nog de liquid metal. Dat kan een drama zijn om mee te werken. Daarom ga ik je in deze video stap voor stap uitleggen hoe je een PS5 demonteert, hoe je de koeling schoonmaakt en hoe je de liquid metal weer goed aanbrengt zonder je PlayStation te slopen. Dit wordt een deep dive, dus ga maar zitten en doe je gordels om, want we gaan vol gas. Benodigdheden. We beginnen bij het begin. Wat heb je nodig voor deze reparatie? Een kwast, een pincet, een flesje alcohol of isopropylalcohol, een stofzuiger, wattenstaafjes, een Security Torx T9H, een kruiskopschroevendraaier, een stukje desoldeerlint, een spudger, schilderstape en smooth jazz baby. In de link hieronder vind je een toolsetje met de meeste tools die je nodig hebt om de reparatie uit te voeren. Je hebt alleen nog maar een stofzuiger nodig. Demontage. Allereerst moeten de kappen los. Dat doe je op deze manier. Trek de zijkant van de kap naar je toe en druk van boven naar beneden totdat die loskomt. Dat doe je ook aan de andere kant. Dan zie je de schroeven al zitten, waarvan er eentje onder een garantiesticker zit. Die kan je verwijderen, want alle schroeven moeten eruit. Pak je Torx T9H schroevendraaier en maak alle schroeven los. Let erbij goed op welke schroeven waar horen. Je kan op een wit blaadje alle schroeven op volgorde leggen of ze langs de PS5 op hun corresponderende plek leggen en er een foto van maken. Schroef ook het klepje voor de externe SSD los en verwijder eventueel de SSD als je die hebt. Dan kan je de ventilator eruit halen. Let goed op dat je de connector niet kapot trekt. Je maakt de kabel zo het beste los. Nu is de bovenkant eraf en zie je de aluminiumplaat met de 40 hoognodige schroefjes waar wij totaal geen hekel aan hebben. Die moeten allemaal los, zodat je de flatkabel van de front USB-poorten los kan maken. Maar eerst maak je voorzichtig de antennekabels los. De flatkabel voor de ledstrip en de flatkabel voor de powerknop. Tip: Sony heeft heel handig de connectors voor de antennekabels gemarkeerd met een B voor blauw en een W voor wit. Je hoeft dus niet te onthouden wat waar moet komen. Tip: alle metaalschroefjes op deze plaat zijn identiek. Markeer vooraf de gaatjes waar geen schroef in zit met een markeerstift of maak een foto van de situatie. Dat scheelt straks weer onnodig zoeken bij het monteren. We gaan nu nog niet het moederbord losmaken, maar eerst het koelsysteem van binnen schoonmaken. Draai de PS5 om en maak de 2 metaalschroeven los. Daarna kan je voorzichtig het koelsysteem met het moederbord eraan eruit halen. Brother! Oké. Met een kwastje en een stofzuiger verwijder je alle stof en let er ook op dat je de voeding goed schoonmaakt. Daarna kan je het hele ding weer terugzetten. En de 2 metaalschroeven weer vastmaken. Met alle schroefjes eruit kan het echte werk beginnen.
Maak de klem los met de kruiskopschroevendraaier en leg die aan de kant, samen met de beugel die eronder zit. Oké, en nu moet je opletten, want hier wordt het gevaarlijk. Het moederbord moet er nu uit, zonder het te veel te verbuigen en zonder de liquid metal te knoeien. Druk voorzichtig aan één kant het moederbord omhoog en ga voorzichtig met de plastic spudger rondom om het op te tillen. Nogmaals, let erop dat het bord niet te veel verbuigt en werk rustig, het komt vanzelf los. Met het moederbord eruit zie je de liquid metal op de processor en op het koelblok al zitten. Vaak zie je ook een droge plek zitten. Op die plek is de liquid metal geoxideerd of ertussenuit gelopen. Plak eerst de 2 stukken schilderstape over de processor om die te beschermen voor stof, terwijl we eerst aan het koelblok werken. Leg het moederbord voorzichtig aan de kant. Liquid metal is letterlijk vloeibaar metaal, dus het kan oxideren, maar omdat het ook zo vloeibaar is, loopt het er gemakkelijk tussenuit. Tip: voor je koeling is het dus het beste om je PS5 vlak neer te leggen op het voetje, zo kan de liquid metal er niet tussenuit lopen. Maak één kant van een wattenstaafje nat met isopropylalcohol of gewone alcohol en duw de liquid metal naar één kant. Omdat alcohol en liquid metal niet mengen, krijg je een mooi bolletje liquid metal aan één kant. Nu kan je verder gaan met het schoonmaken van het koelblok. Vaak is alleen alcohol genoeg, maar soms zit er zoveel oxidatie op het koelblok dat je het weg moet schuren. Gebruik daarvoor het stukje soldeerlint en een wattenstaafje met alcohol of isopropylalcohol. Door rustig rond te draaien schuur je de oxidatie langzaam weg. Neem rustig je tijd, we hebben de hele dag. Als alle oxidatie weg is, maak je het koelblok schoon en droog met een wattenstaafje. Dan druk je het bolletje liquid metal op het koelblok en begin je rustig te draaien met de droge kant van het wattenstaafje totdat de liquid metal uitsmeert. Dit doe je tot het hele blok is bedekt met liquid metal en er ongeveer zo uitziet. Leg de PS5 aan de kant. Nu is het tijd voor de processor. Haal rustig de tape van de processor en dan doe je hier hetzelfde als je bij het koelblok deed. Let wel heel goed op. De processor is het hart van je PS5 en een kleine beschadiging kan hem al onklaar maken en dan kan je de PS5 weggooien. Je doet dit dus op eigen risico. Je begint weer met een wattenstaafje met isopropylalcohol of alcohol en je brengt alle liquid metal zoveel mogelijk bij elkaar in een balletje. Als je de oxidatie op de processor ziet zitten, probeer je die eerst met een wattenstaafje te verwijderen en de processor schoon te maken. Probeer dan de liquid metal met de droge kant van de wattenstaafje te verspreiden. En als het niet direct lukt, dan kan je een schoon wattenstaafje proberen. In de meeste gevallen moet het gewoon uit gaan smeren. Alleen als dat niet helpt, pak je de wik erbij. Dit is echt een laatste redmiddel en moet zoveel mogelijk vermeden worden omdat er zoveel risico aan zit. Door zachtjes te drukken en rond te draaien verwijder je het meeste van de oxidatie. Met de liquid metal goed verspreid kan je de PS5 weer in elkaar zetten in omgekeerde volgorde. Dus klem erop, plaat erop, stekkertjes vast en dan weer alle schroefjes vastdraaien. Met de elektrische schroevendraaier is dat voor mij een fluitje van de cent. Bedankt voor het kijken van de video en ik hoop dat je iets geleerd hebt. Wil je zeker weten dat je het goed doet? Gebruik dan onze nieuwe toolkit. Met alle materialen die je nodig hebt voor deze reparatie. De link is in de beschrijving. Heb je iets geleerd of wil je nog iets toevoegen? Zet het in de comments. En wil je meer weten? Check dan onze website op belbas.nu. En zoals altijd, like, share en subscribe. En tot de volgende keer bij Belbas. Doei!